hoogte moet ook een keer trillen? Ik denk, de slagmoersleuteltje, dat zit binnen nog. Hè? Ja. Wel iets. Kun je het trapje pakken? We hebben één kant waar we niet bij kunnen, met die paal. We hebben de trap voor nodig. Kunnen we ook nergens tegenaan zetten. En jouw lange, dan wel schaar gaan pakken. Ik denk niet dat we met de schroef te hoog kunnen. Dit is van sport. Ja, dat is leuk. Dat is leuk. Dat maakt geen bij de Nee, hij had hem niet op de kop. Ja, los!